staan. Morgen weer live bij Willem de Vries. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. Noorden Live. Het is hier hartstikke gezellig en druk in de studio. Zullen we kijken, een fantastische band hier, Heigende Herten. Geweldig verhaal. Ik kom hier aan nog even, want een van die muzikanten had ooit nog op een plaat met die van Boudewijn de Groot. En die is hier toch een beetje special guest hier, want ik begin met Kees de Wolf. Kees, 2, 3 hier, Lien. Wanneer is het begonnen? Eigenlijk, waar is het mij begonnen? Ja, het is begonnen maar een aantal liedjes die ik al hier van Boudewijn, die hier ik al eens hertaald gewoon voor mezelf. En op een gegeven moment wie dat een stuk of 4 of 6. Ik denk, ja, als ik nou een peer bij meidje, dan heb ik het zien en dan kan ik misschien wel een cd van meidje. Ja. Maar dat is al mij al, ik denk dat het wel een fjouwer een hele lint is intussen hier. Waarom is er mij die teksten zo dwaande? Ja, omdat ik eigenlijk ik heb dat ergens toen ik een jaar of 12 13 wie, en toen begon ik muziek leuk te vinden. En ja, dat Engels kon ik net zo goed verstaan. En Nederlandstalige muziek wel. En ik vond de muziek van Boudewijn de Groot heel erg leuk. Dus ja, dat is eigenlijk... Ik ben nu 54, dus het is eigenlijk mijn hele leven maaieroen. Snel en dan kwam er weer een nummer van Boudewijn de Groot of een leuke LP. Of vond ik dacht van, jeetje, wat is dat leuk. Ja. En ik hoor van taal en vooral in combinatie met muziek. Dus ja, zo ben ik er wat mee aan het omprutsen gong. En op een gegeven moment een leuke tekst. Ik denk, wat is dat leuk. En zo ontstaan er op een gegeven moment een stuk of te zien. En ik wie stimuleerd door mijn Anita, die zei, Kees, toch er wat mee. Dus ik denk, ja, maak je er een cd van. En zo is het eigenlijk begonnen. Ja, 16 november 2009 met een prachtige cd. Boudewijn de Groot in het Fries. We praten nog even over het hele proces. Want dan doe ik de muziekwereld in. Dat is ook een wereld natuurlijk. Met de geregelde, met de studio's komen. De tekst moet weer klappen. Want hast het nog nice litten? Ja, ik heb de teksten zak die maken heb. Dat wie want ik kon net Fries schreeuwen. Dus ik heb de Friese oerzet hulp van internet erbij. Oh jee. Op een gegeven moment toen ik het kleer. Ik denk, ja, als ik het kleer heb met die taal, ik goed wijzen. Dus toen ben ik naar de aanvoek daar gegaan. Die hebben me erbij geholpen. En sinds het Grietje King maar die er verschrikkelijk goed bij geholpen. Dus daar heb ik heel veel van geleerd. Ja. Praten we straks met die is hier kon wijzen. Maar ja goed, dan hast een idee, dan hast een verzoek. En dan mag ik nog een beetje richting de familie De Groot. Dan komt u bij de manager, Anja. Hoi, welkom. Hi. Kwam de mail bij jou binnen of het telefoontje? Een mail. Ja, mail. Nee, bellen doe ik niet zo graag. Hoewel ik Kees ontzettend aardig vind, maar ik bel met niemand graag. Maar het mail kwam binnen en we krijgen wel vaker mails binnen mensen. Dat zou ik zeggen, ja. Die willen van alles. Dus gebeurt nog wel eens, ja. Dus, maar ik keek naar die mail. Het is 5 jaar geleden volgens mij. Hè? Ja, ik zat laatst denken. En toen dacht ik, het ziet er goed uit. Serieuze mail, ook goed opgesteld. Weet je wel, dat je denkt, dit is wel iemand die weet waar die mee bezig is. In principe tekst. Die stuurde ik door aan Boudewijn, want dat doe ik natuurlijk meteen. Daar ga ik zelf niet naar kijken. Daar ga ik wel naar kijken, maar ik beslis dat niet verder. En toen zei Boudewijn, voor zover wij dat kunnen zien, hoe het in het Fries hertaald is. Dat is voor ons natuurlijk niet zo makkelijk. Nee. Maar zeiden we dat ziet er volgens mij heel goed uit. En goed gevoel over. Nou, sowieso. Dat gevoel, dat was supergoed, want hij is... dat vonden wij gedurende het hele project en intussen al die jaren dat we met elkaar toch een beetje werken, zeg maar. Zo bijzonder dat Kees ontzettend integer en niet bezig met andere dingen dan met wat het moet zijn. En ja, dat vind ik fantastisch. En dan gaat er een mail naar Boudewijn de Groot zelf. Welkom. Echt een hele eer om u hier in de studio te mogen ontvangen. Wat denk je dan op zo'n moment van zoveelste mail of viel het gelijk op dit project? Nou, het viel wel gelijk op door het enthousiasme van Kees. Bij de eerste of tweede vertaling was het even slikken. Ik dacht, dat weet ik niet. Want daar stond opeens in plaats van verdronken vlinder stond er verzopen het protter. Ik dacht, verzopen, dat kan je niet zingen in een liedje. Maar dat schijnt in het Fries heel normaal te zijn. Dus dat geloof ik onmiddellijk. Maar protter, ik dacht, dat kan geen vlinder zijn. Ik bedoel, er moet toch een Fries woord zijn voor vlinder. Maar ik heb gevraagd aan Kees en dat is er wel. Maar dat rijmt weer niet op andere dingen. Dus. Maar ik vond toen dacht ik even van, ik hoop dat dit wat wordt. Maar toen kreeg ik meer teksten en dat waren echt schitterende teksten. En hij had avond had hij ook veranderd. Maar dat vond ik wel een goede vondst van hem. Want Lennart heeft geschreven, ik geloof. Lennart Nijgen? Ja, Lennart. Ik geloof. Kees had het veranderd in ik beloof. En dat in eerste instantie dacht ik van,
Ja, dat klinkt allemaal een beetje als een meisje dat zingt. Ik beloof. Is het meteen weer zo... ik ga meteen aan Me Too denken en zo, weet je. Van een beetje... Die vrouw die zich weer ondergeschikt maakt. Maar als je dan luistert echt naar het lied, dan is het gewoon... het begin van een oprechte relatie. Ik beloof dit. En zonder dat daar iets van ondergeschiktheid bij komt kijken, is het gewoon... Dat is wat je doet. Als je een relatie begint, dan beloof je aan elkaar trouw te... Of je die belofte ook waarmaakt. Dat is... Maar het begint met de belofte. Maar het begint met de belofte. Dus je kan geloven in een relatie, maar je kan ook aan elkaar beloven dat je alles eraan zal doen om respect te hebben voor elkaar en de liefde in stand te houden en de relatie te laten worden wat het moet zijn. Dus ik vond dat beloof een goede vondst van hem. En prikkelend, want uiteindelijk zit u hier en dat doet u niet zomaar. Want als je niet achter zo'n project staat, dan ga je ook niet helemaal die reis naar Friesland ondernemen. We gaan het er straks over hebben. Mooi dat jullie er allemaal zijn. Ik heb publiek trouwens. Kees, zullen we maar een mooi feestje vieren vanmiddag? Absoluut. We komen straks wel over de artiesten en waarom, het verhaal. Want ik ga eerst naar het eerste optreden. Het eerste optreden van Adrie de Boer. Adrie, er komt er een telefoontje binnen of een mail. Hoe zit het eigenlijk? Een telefoontje in dit geval, ja. Kees die skielen mij en had ik nog die om bouwden wij een groot in het Frieske hier een tekst in de holle van de bijnenballade die we haast nog kennen. De kinderballade. De kinderballade, ja. Nou, we praten hier Fries toch? Ik vertaal wat. Oké. Ja. En als vanaf het begin af ben ik euforisch geweest en toen ben ik heel zo. Ik heb die teksten Kees Tastuart gekregen. En ik ben zelf ook een oerzetter worden in de loop 3 jaar. En dus ik hik wel wat hier en daar voor wat puntjes en hier wat contact. Wat contact door. En uiteindelijk is Kees toch wel heel bot op zien de tekst wat het maken heeft. En ik maak zeggen dat ben een prachtige beeld. De beeldspraak ben heel mooi. Just ik helemaal vaardig en ik hier en daar werd het echt verloren had in een last van traditioneel. Ik denk van dit kind heeft een ongemerkt geheel blijven. Daar moet iets mee gebeuren en dat komt vast goed. En dat blijkt dus nou. Er is nou het resultaat van het zingennummers van hem. Prachtig album. Dat is heel mooi. Welke kist u dan? De kinderballade, de bennenballade. Straks doet er nog een. Adrie de Boer, dames en heren, live in Noorderwien. Krap een fietje zonder orden, boeren jongen uit de woorden. Als het laken, dan laken alle jurken over het loon. Maar zijn frisse witte tosken en zijn jochte hier krijgt wosken. Dan strielt er als de woordprijs die de heerske over het loon. Hij koet schilpen als de mosken, rap de reeën maar zijn tosken. Ja, de beesten van de zongroen, die net scruten en het vel. Naast hem joegen ze haar del. Zij wie vietjen krijgt een engel, zocht de bloemen los de singel. En ze laken naar de zinnen, maar een roos in haar hier. Even mij een surren lamke, leven valk lever in famke. Als ze glimke in haar loop, dan wie de loft net lange ski. Maar het vee dat waar onrestig en de engel liggen jestig. Want het loon wie net dat plek nee het wetter wie ze ree. Als een meer uit de zee. In een want die het simmer zinnen, hand in hand gaan ze hinnen, maar geen doel net dat erinneren, die het bestier net is het dag. En onder de gouden strielen, raanden bij de benne zielen, en ze fluisteren in wutjes, zelfs het kroot luisteren mij. Uit haar hier strussere roeken, zeg haar on een eerste groepje, op een bed van moskenblomkes, in de schoot van de natuur.
vlammen harren levensvuur. In het wordt wat dagen later, dreur in een plosse wetter. Het wie verkeerd kon net weer beter. Nieuwe kamer op het stee. Op een bed van mosk en blomkes, laai haar roos geknakt in stomkes. Bleetjes dreunen maar de streemai, droog het wetter naar de zee. De engel en het preeske in een schoorte gerweeske, wist geen meeske dus vertelden alle mosken oer het vee, oer het rozen van de zee. Dankjewel, dankjewel. Prachtig. Adrie de Boer, straks doet er nog een noemer. Hij is een van de artiesten die het mij doet dus op deze cd. Boudewijn de Groot in het Fries. Wat wel aardig weer trouwens. We gingen natuurlijk de Heigene Hert en ik zie achter de bar even met Boudewijn de Groot te praten. En hij zei, ja, die Willem Schone, die ken ik nog. Want die heeft ooit nog eens op een van mijn platen meegespeeld, ingespeeld. Hoe weet je dat nog? Ja, meegespeeld, ingespeeld. Ja, er was een repetitie bij Lennart Nijg thuis. Hè? En daar repeteren wij wat met John Schuursma als gitarist. Mezelf als bassist en Tony Vos als producer. En wij zijn beide jaren 60 kinderen. En dus ik heb een paar tracks op Boudewijn zijn album meegespeeld. Maar welk album het precies was het Pik? Wat zeg je? Eenzame fietser. Je hebt op Jimmy meegespeeld. Ja. Jimmy. Ja, en dat was dat was heel leuk om te doen natuurlijk. Hoe ging dat? Krijg je er van tevoren muziek op papier en dan kom je gewoon de studio in? Of ga je ter plekke nog? Normaal gesproken gaat het zo wel. Maar we waren gewoon een soort sessie. Ja. En we kijken waar we eindigen zo'n middag. En dan wordt er gewoon gespeeld uit het hart, hè? Ja. Gewoon puur. Ja, gewoon puur. Ja. Mooi man, dankjewel. Goed, een mooi verhaal. Ja, zo komen werelden bij elkaar van generaties, jaren 60. Want hoe zit het eigenlijk, Boudewijn? Volgens mij heb je heel vaak wel met vaste bands gespeeld, maar in studio opzicht ook wel weer dus met sessiemuzikanten. Nou, ik had geen vaste band, want ik begon altijd alleen de eerste jaren. En dat vond ik altijd doodeng. Ik zag ook hem er net zitten, alleen met zijn gitaartje. En eerst de Heigende Herten. Ik dacht van, zo voelde ik weet niet wat hij voelt, maar zo voelde ik me altijd. Want ik stond altijd tussen de beatgroepen met mijn gitaartje. En dat vond het publiek dat nooit wat. Dus ik vond alles verschrikkelijk. Dus ik was ontzettend onzeker. Dus op een gegeven moment dacht ik van, ik moet met een band gaan zingen. Toen, ik zei ook onderweg hier naartoe, reden we door de Beemster. Ja. En dan begon ik te repeteren met de Names and Faces, omdat ik voor het eerst met een band ging spelen. En ik was ontzettend zenuwachtig voor de eerste repetitie, want ik dacht van, die liedjes van mij vinden ze helemaal niks. Weet je wel, want het zijn beatjongens en die lieve liedjes van mij, dat willen ze helemaal niet meedoen. Het moet een beetje rock'n'roll zijn. Ja, het moet rock'n'roll, maar dat vonden ze ontzettend leuk. Dus op een gegeven moment raak ik daar wat meer aan gewend. En in de tijd van de Eenzame Fietser was ik wel... dus ik durfde ook Willem en hun gitarist... hoe heet die ook weer, die gitarist van jullie? Nee, van Rob Hoeken? De Bruin? Ben de Bruin, ja. Die speelt de solo op Jimmy en Willem dus de bas. En toen voelde ik me eindelijk een beetje op mijn gemak. Maar anders
Ik stond altijd doodsangst uit tussen al die beatjongens met mijn gitaartje. Nou, maar- Ik weet niet hoe hij dat... moet je straks eens Ik even... zal het aan Adrie zijn vragen. Nou, die zou ongetwijfeld dezelfde ervaring wel hebben. Mooi verhaal. Ja, prachtig. Hoe dat ook hoor dan anno 2019 in een louter studio van Noorderwien bij het komt. Ik ga naar de muzikanten, want daar gaat het toch van een beetje om nummers van die cd jaren te litten. Helaas, iemand Koenet, Sipke de Boer, daar litten we straks. Maar dat doen we verderop in het programma nog een nummer van Jerre. En ik de clip litten we nog zien voor de mensen die het beeld behaalt. Dit is al te volgen via internet, radio en televisie. En dan kan even een dame die het net 1, 2, maar 3 noemen ze erop kregen. Ja, zeker. Luxe. Dat begon met Ian en toen kwam er, hoe is dat ontstaan eigenlijk? Ja, zij is het begonnen, maar Ian. En toen er waren nog versjes oers, zeg maar. En de eerste, nou, dat wie goed bevallen van beide kanten. En enthousiast. Dus toen hebben we nog even 2 dingen. Door rest al even mij, natuurlijk, we kennen die van het duo Gries en Gries. Maar hoe is het om toch werk van, in dit geval Boudewijn de Groot, te spelen? Hij is er hier ook. Ja, dat is bijzonder. Is het heftig of niet? Nou, heftig. Het is vooral bijzonder, vind ik het. Ja, dat is wel mooi, hè? Ja, zeker. En zeker dat het goed kunnen krijgt. Jongens, we praten straks over het project. Ik wil eerst even, welk nummer doe je maar als eerste? Versopen protter. En stel even de band voor ons worden. Ja. Ja. Douwe, Ja. Jan, Bokke, Karel en Vincent. Ik vind het fantastisch dat hem er binnen. Nou, meneer de Groot, daar was hij. De protter. Samar hakt die als een zwarte stobbe in het wettervoen. Samar had die mooie vlerken en in kopke het bejoen. Net meer vleenen oer de heide, oer het wetter, oer de kruide. Net meer jongen van de zinnen als de dagen weer beginnen. Maar dan bist u al vergeten, alles mas nou achterlitten. Het wetter neemt die verder mij. Er is net hier niet om je schreeuwt en morgen komt weer naar je dag. Als ik een protter weer, dan vlieg ik vrij van alle strode lucht. En ik die niet in zin, en van niet kreeg ik me nog. Want dus heit het wie een vrotter, en dus met me naar de snotter. En dus Bobke die toch datter, skielk vader op een kotter. Maar ik wil mij net binnen, en de vrijheid ondervinden. Dus ik vlieg en zocht het avontuur. Vrij van thuis, oer de bjemmen en het kruis op het toer. Om te leven in geluk, leef ik in mijn protter drehen. Ik voelde me gelukkig, blied en vrij, liek als een ben. Maar mijn tinken dat wat rotte, trok jaloersjes op een protter. Woe net langer dan maar zitten, maar die protter vlug verjitten. Ja, mijn lippen zo bedjeren, want ik protters maat verstjeren. Ik vleer ik als een protter in het roem. In een vierte komt er dan, ik werd het zuster van een joen. Ja, protter. Ja, ik hier inderdaad net kozend voor vlinder. Ik vond dat wat, ja. Maar best lang ontziek geweest om... Nee, die protter die kwam waarschijnlijk... Ja, die zit vast in Holland. Dat we bij de oprit Akrum, ik kies dat nummer ervoor. Ik denk het met een protter worden. En doe je het samen. Het bekte kind Fries. Protter weet iedereen... Ja, en ik vond vlinder, ik bedoel, dan kom je toch misschien een beetje te dicht bij het origineel. En ik denk, ik wil er toch iets eigens, iets Fries in hebben. Het mocht best wel een beetje hoekiger worden. Ja. Dus ik denk met een protter worden. Als meer van dat soort teksten, dat denk ik jou dan een hele gekke draai om misschien. Maar... Ja, dat wie avond.
Moantiet, wat ik daarvan maken heb. Het wie ik heel spannend, want het is natuurlijk kroonjuweel van de Nederlandse popmuziek. En daarom wie dat ik een hele ontlading toen Boudewijn en Anja met hun reactie kwamen. En dat ze het heel mooi vonden. Maar dan zie je het nog wel, Lorien. Daar hebben we toch de billen bij me knepen van hoe zou dat vallen. Maar ja, en ze binnen natuurlijk meer dingen. Hè. Meneer de president hebben we naar deze Tierta hellen. Dat is natuurlijk een icoon. Hè. Meneer de president wel te rusten. Vietnamoorlog en dan begin je Donald Trump. Dus ja, zij zitten natuurlijk meer dingetjes in. Wat echt kozen is voor iets heel Oosterdan. En dat vind ik heel mooi dat Boudewijn daar heel ontvankelijk voor weer. Want ja, ik kreeg wel reacties van mensen. Ik heb wel artiesten gevraagd van, nou, is het wat voor hem? Die zijn van, hallo, Boudewijn de Groot, Lennart Nijg, Demmers van Oberluwe. Dat is een heilige twee-eenheid. En het mooie wie dat Boudewijn die daar eigenlijk heel ontvankelijk voor. En die vond het misschien nog wel, misschien wel spannend of leuk. Maar in ieder geval, hij had er nooit iets over zijn wat dat hij dat net woord zou. Doe ik me in een echte heilige, hè? Dus Lemmy, hè? Ja. Is Lemmy? Nee. Dat lust ik die nog wel eens in. Dit is Noorderwien humor. Motorhead? Motorhead, ja. Nee? Du krijgt aan een cursus van mij. Zei het wel wat, ja. Ivo Poelsma. Is toch zo, hè? Ja, Lemmy. Ja. Verdorie. Nee, Boudewijn de Groot, ja, die is natuurlijk... Die had die achternaam net op mijn nacht, hè? Nee, dat dacht ik. Ja. Heel bijzonder, want er is natuurlijk... Net van mij Douwe Heringen ooit begonnen, hè, in de jaren 80, mooi Jacques Brel. Artiesten in het Friesk. En we hebben Cohen en Kees. Dylan. Maar we zitten nu in een fase dat er zo... Nee, wacht even. Die Boedelons, het is leuk... Maar sommige Nederlandse artiesten is ik de moeite waard. En dat is natuurlijk Boudewijn de Groot. Natuurlijk mooi zanggevarieerd repertoire. Mooi. Het Strand, dacht ik, is uw debuut, meneer de Groot, hè? Het Strand. Dat is een beetje alleen maar gitaar. En dan de Land van Maas en Waal. Allemaal die boe, boe, boe. Die toeter, dat blaasmuziek. En volgens mij een van de mooiste versjes uit de Nederlandstalige muziek. Naar de avonden wordt dat zo. Maar ik vind echt Jimmy... is van een buitengewone kwaliteit. Kijk. Mensen van een bepaalde leeftijd, hoe het maar jou worden te zezen. Ja. Maar liever dat nog. En iedereen vult het aan. Ja, dat is zo bijzonder. Jou worden. Ik vind, goed zo. We gaan aan op Night Nice. Maar Motorhead in het Fries moet ik nog eens. Ah, Lemmy. Ja, wel Lemmy. Potverdorie, ja. Dat is schandalig dat hij net weet wie Lemmy is. Nice! Welkom bij het tweede bedrijf van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar Joert een geweldig mooie en ook bijzondere cd presenteren. Het kwam al bij Kees de Wolfwij en het eindigt hier net, eindigt hier in deze studio. Hij is kleren in ieder geval het hele project. Dat klinkt wel heel dramatisch. Maar Boudewijn de Groot in het Fries die zelf ook is. Kees, dit moet voor jou een geweldig gevoel wezen. Want teksten schreeuwen, dan alles produceren, studio's, muzikanten, dat is niet niks. Nee, dat klopt. Het is inderdaad hartstikke leuk dat het nou eigenlijk samenkomt op in je midje. Maar ik nog heel veel mensen die bij het project belutsen binnen. Het inderdaad een gevoel van het is echt een afronding. En ja, de kroon daarop is natuurlijk de Boudewijn en Anja erbij binnen hier op die Dwarfsplein. Dus ja, dat maakt het heel leuk en heel gezellig. En echt een hele mooie afronding van het zien en noemers die we dienend hebben. Ben jij vaker vertaald? Vertaald? Ja, ik bedoel... er zijn een paar... Er is wat in het Engels. 2 of 3 liedjes. En dat is het, geloof ik. Nee, dat is de muziek... In het Spaans? Ja, een Mexicaans of een vrouw die hier woont in Mexicaans is, heeft avond in het Spaans vertaald. En daar kreeg ik ooit een bericht van of dat mocht. Ja. Maar daar hebben we wel de tekst gelezen, maar ook dat begrepen wij niet zo goed. Vast goed gekomen met de Spaanse protter of zo. Zoiets, ja. Maar in het Engels dus. Maar voor de rest, Nederlands natuurlijk. Heb je zelf ooit tekst in het Engels geschreven of was het altijd Nederlands? Ja, ik heb nog een... wat ik er straks zei, dat die zenuwen en zo, met die beatgroepen om me heen. Dacht ik van, ik ga zelf met een beatgroep beginnen en dan ga ik in het Engels zingen. Dus ik heb toen tegen Lennart gezegd van, Lennart, sorry, maar ik heb je niet meer nodig. Ik ga in het Engels zingen. En Lennart zei, dat is goed. Die dacht, die komt wel weer terug. Kwam ik ook na een paar jaar. Uiteindelijk wel. Ja, dus toen heb ik in die tijd wat Engelse teksten geschreven. En ik heb zelfs nog wat Engelse singeltjes uitgebracht. Onder andere met Rick van der Linden van The Exception. Helaas overleden. Hebben we 2 singeltjes gemaakt onder de groepsnaam Session.
En dan heb ik nog een singeltje gemaakt met The Tower. Dat was ook een Engelstalig groepje dat ik had. Maar dat waren allemaal studio dingen. Ze hebben nooit mee opgetreden. En toen had ik het ook wel gezien. Toen ben ik nog even naar Dwingelo gegaan. Omdat ik dacht van nou, ik ga nu zelf met een beatgroep beginnen. Trek ik me terug op een boerderij. En dan gaan we daar lekker repeteren, weet je. En, Beetje communeachtig. ja, liedjes schrijven. En het waren hippies, die kwamen uit Amsterdam. Dus wij zaten de hele dag te blowen. Zij hadden geen geld, ik had nauwelijks geld, maar ik moest wel alles betalen. Dus op een gegeven moment dacht ik van dit wordt ook niks. Want er werd niet gerepeteerd, iedereen was te stoned de hele dag. Dus dat werd ook niks. Die heb ik toen de boerderij uitgedonderd en ben er nog even achtergebleven. Toen ben ik weer teruggegaan naar het westen, naar Lennart, aangebeld en gezegd: Lennart, zullen we weer verder gaan waar we gebleven waren? Dat is goed, zei Lennart. Ja. Dus toen zijn we verder gegaan, toen kwam de eenzame fietser. Dus ik heb heel even in het Engels gezongen, maar het is niks voor mij. In het Fries ook niet trouwens, denk ik. Weet je niet? Dat kan ik niet, Fries. Ik vind het zo'n moeilijke taal. Ja, vind je het moeilijk? Ja, ik spreek makkelijker Engels dan Fries. Ja. En ik denk ook niet dat ik de echte Friese schwung, dat smeuig, dat toch wat... dus vreemde combinatie van robuust en melodieus. En dat hoor ik ook hier. Dus er zitten hele harde klanken in. Protter en snotter en weet ik veel. Nou ja, de harde G ook, hè? De G. Ja, maar toch is het een hele melodieuze taal. Dus. Maar het zou ook wel aan Kees liggen. Die heeft natuurlijk de meest melodieuze woorden gekozen. Zo gaat dat in teksten, hè? Dankjewel. Tot straks. Dan gaan we naar de volgende artiest. Jan-Dirk van Ravenstein. Hoe verrast of hoe blij was je toen jij gebeld werd? Niet. Oh. Ja, ik ben heel eerlijk. Nee, graag. Ja, nee, het eerste wat ik dacht van, nee, dat kan niet. Het bestaat niet, je kunt niet. Er wordt natuurlijk heel veel vertaald van het Nederlands naar het Fries. Ja. En Boudewijn de Groot, waar ik mee ben opgegroeid uit mijn geboortetijd, dacht ik, nou, dat kan gewoon niet. Maar toen werd ik overtuigend gebeld door Kees. En die zei, ja, maar ik wil dat jij dat doet. Ja. Ik zeg, maar ik wil het niet. En daar denk ik nog eens over na. Dus dan hebben we tijdens een lunch afgesproken, ergens in een prachtig etablissement. Ja. Heeft hij mij eigenlijk over de streep gehaald. Want het was eigenlijk, hij zei ook van, ja, maar Boudewijn vindt het zelf ook heel erg leuk. Ja. En toen dacht ik, nou, dan wil ik... Kwam er alle twijfel te komen? Ja. Toen dacht ik, nou, dan wil ik het wel doen. Maar ja, welk nummer dan? En ik ben natuurlijk een theaterman, dus het moest wel. Ik ben eigenlijk een acteur die zingt. Ik noem mezelf niet meteen een sublieme zanger. Maar dat was natuurlijk wel meneer de president. En waar ik zelf mee ben opgegroeid is Testament. Want ik vroeg meteen, Kees, mag ik dan het Testament doen? Want dat was het eerste lied waar ik echt verliefd op was in mijn jeugd. Ik was 12 toen ik kennis maakte met zijn muziek. Maar het werd meneer de president en als een van de nummers. En toen zeiden ja, je mag er 2 doen. Nou, en de andere die hoorden mensen maar lekker op de cd. Ja, er moet ook nog wat reden op blijven. Ja, sowieso goede reden om te kopen. Maar dan een soort cliffhanger van, luister de cd eens even. Ja. En wat ik van meneer de president zo leuk vind, het is zo verdomd actueel. Ja. En ik hoop ook dat die viraal gaat. Dat iedereen, dat we dan de Friese tekst weer gaan vertalen, ook naar het Engels nog weer. Dat iedereen kan lezen waar gaat het eigenlijk over. Ja, voordat je weet hebben we een tweet van Trump over je heen. Ja, of ik moet beveiliging om me heen. Dat kan natuurlijk ook nog. Ja, we gaan het zien. Fake news! Ja, fake news. Maar het is geen fake nummer wat je gaat doen. Nee. En ik moet zeggen, ik vond het verschrikkelijk moeilijk. Ik heb een hele slechte nacht gehad. Het heeft de hele nacht in mijn hoofd gespeeld. Ik ben geen Fries van origine. Ik ben een Drent. En dat is dan wel heel erg lastig als je een Drentse tongval hebt. En je moet dan in het Fries gaan zingen. Dus we gaan het zo goed mogelijk doen. En ik heb hele goede hulp gehad toen ook met Kees. We hebben alles goed doorgelopen. En ik hoop dat dat nu in één keer vloeiend eruit komt. Vast te zeggen. Dames en heren, applaus voor Jan-Dirk van Ravenstein met meneer de president. Meneer de president, lekker resten. Train maar veilig in jouw mooie witte huis. Jo bent Donald Trump, het allerbeste. En in het heeste ander viel jou dus. Maar jouw uitgangspunten mat, wij respecteer je. Eerst het eigen belang, dan komt een oor. En jouw Twitterregels mat dus inspireer je. Ja, wat hebben jou de zaakjes voor elkaar?
Geen inken dat zo goed als jou besturen. Democraten, profiteurs vol van verriet. Voort mij parsen in het lange oude hoeren. Meneer de president, sleep sweet. Dream maar terug van jouw oerwinning en jouw zegen. Dream maar van jouw eerst ideaal. Belasting kan omleeg en nog leger. Daardoor emel je, dat vind je asociaal. En die vrouw je die door ook hebt zonder praten. Van jouw sissen, hij ziet dus onleer. Dat is een nepnuis van die linkse democraten. Waar het voor jou is, die bin voor jou het kweer. Het klimaat in de natuur, die kan verrekken. En een moral langs de grens, maar kun je ook blied. Want vreemd volk in beter joelt als bond vertrekken. Meneer de president, sleep sweet. Schrik jou in jouw dream, als tegenstanders komen. Naast jouw bedsteen in het skimmerskaat. Kunnen hem dan praten, driegen jou met bommen. Kom je eruit mij wie zijn meest praten. Van jouw zinnendogs, intussen kunt ik wel weten. Dat je skellen en driegen mij geweld. Us versplinterd en kan je niet verwieten. Een groot ego maakt het je ook geen held. Dream maar terug van gezag zonder vertrouwen. Dream maar terug oer storens en oer strijd. Maar ze breken jou meer aan en wij wil bouwen. Meneer de president, sleep sweet. Wauw, fantastisch. Dank je. Dankjewel. Zo, nou dat was even een shaky hoor. Zo, Kees, hoe ging het? Oh, dankjewel. dankjewel. Hey, Blue lekker heen. Dankjewel, jongen. Ik doe weer achter de bar. Straks weet je weer met de hele begeleidingsband. Kees, ja, dit is prima toch? Ja, hartstikke mooi. Echt geweldig voor een Drent. Maar hier is hem een hele hartverzakking bezwaren dus. Nou ja, hij wie inderdaad wat scruten om het eerste dwan. En, maar goed, hij hier wel heel mooi drama in zijn kijk wat hij zei, in zijn hele performance. En zeker bij meneer de president zit er toch een zekere opbouw in. Weet je, op het laatst even bij de kiel pakt worden. En dat zeker op de cd is dat er heel mooi uitkomt. Wat in de achtergrond? Bist u altijd al tekstcrewer geweest? Kost u de muziek bij? Welke hoek maken we die plaatsen? Nou, ik vond het vroeger wel altijd heel mooi. En ik wou vroeger heel graag naar de Kleinkunstacademie. Maar de hoorde die zei, jongen, dan is de kostverschilling schielijk. Ja. En dat aan de baak. Als artiest lukt hij dat nooit. Dus leren we eerst maar een vak en dan sjos maar verder. Dus daar heb ik die in. En ik heb altijd een beetje in mijn vrije tijd heb ik dit soort dingen erbij diend. Totdat ik dus, een periode heel veel teksten hier en leuke dingen hier. En mina niet als je zei, jongen, dollar nou eens wat maaien. En ja, toen is dus dat Boudewijn een groot project komen. Wie is er een oorleiding om met die teksten bezig te zijn? Is daar op dat moment behoefte aan? Nee, ik ben altijd een liefhebber voor muziek. Ik ben vroeger discjockey geweest en ik ben altijd met muziek bezig. En taal vind ik heel leuk om daar dingen mee te doen. Poëzie, gedichten, meisjes, schreeuwen. En die combinatie, die vind ik vooral heel leuk om mee te werken. Prachtig, man. Boudewijn de Groot, ik vroeg me, nog niet zo heel lang geleden heeft u een beetje half om half afscheid genomen. Een soort afscheidstournee was dat, hè? Met van de oude nummers. Ja, nou niet oude nummers. Zeg je het nu te zwart-wit? Ja. Dankjewel. Nee, het is geen afscheid van oude nummers. Het is meer een... Ja, afscheid vind ik ook een beetje... dramatisch. Ja. Ik had niet zo'n zin meer om die oude hits te zingen. Dus ik heb zo vaak Het Land van Mazewaal en Jimmy en Testamenten verdronken Protter gezongen. Dat ik had er geen zin meer in. En we waren dus aan tour de afgelopen 20 jaar. En iedere keer als we weer een nieuw programma deden, dacht ik van wat moet ik nou weer zingen voor bekend nummer dat ik toch niet al heel vaak gezongen heb. En die had ik gewoon niet. Ik had niet echt zoveel hits dat ik ben tenslotte de Beatles niet. Ik moest steeds weer terugvallen op de bekendere dingen die ik al zo vaak gedaan had. En ik dacht, daar heb ik niet zo'n zin meer in. Dus toen heb ik op een gegeven moment gezegd van dit programma is de laatste keer dat ik al die nummers zing. En zelfs Avond had ik al een beetje moeite mee, terwijl het nog niet eens zo'n hit is die van lang geleden.
Dus ik denk dat ik nu met de Vreemde Kostgangers, waar we mee gaan toeren, doe ik wel avond. Er wordt hier gelachen. Ja, het is haar liedje. Zit het te drammen thuis aan tafel? Totaal niet. Nee? Ben je gek? Dat werkt ook helemaal niet. Nou, de drammen werkt niet. Misschien slinks. Nee, maar ook in dit geval niet. Maar Het is je wel gelukt dus. Nee, niet mij. Het is de jongens die wilden het. George en Henny. Oké. Nee, George en Henny zeiden van... Ik zei van, ik moet wel een oude hit hebben en ik wil die niet meer zingen. Het enige wat ik heb, wat nog een beetje niet zo oud is avond. Ja, zei Henny, laten we dat doen. Ik zei, nou nee, laten we dat niet doen. Maar zij bleven aandringen, dus ik denk dat ik dat dan toch doe. Maar dat zal dan nu echt de laatste keer zijn dat ik avond zing. Daarna laat ik het aan Grietje over om het verder uit te dragen. Nou, dat wil ik nou achteraan stellen. Van hoe is het dan om, nu wel in het Fries dan, maar toch, het zijn wel weer de grote hits. Om dat, daarmee bezig te zijn. Ik ben er niet mee bezig. Nou ja, maar je beluistert, de goedkeuring eraan gegeven. U zit hier, u moet het de hele middag aanhoren hier. Ja, nee, ik kan het niet. Nee. Grapje. Nee, als ik het maar niet hoef te zingen, ik kan het niet vaak genoeg horen. Oh, serieus? Ja. Oh, daar zit weer een verschil in. Ik ben wel een ijdele narcist, wat dat betreft. Dus laat ze het maar. Oh, laat ze. De komende 100 jaar mogen ze het blijven zingen en voor de radio afspelen. Als ik het maar niet hoef te doen. Dat is het. Ik kom straks weer bij jullie terug. Dankjewel. Nou, dan keek mijn gerust hart naar Grietje. Ja, ik denk voor hetzelfde heel tijd dat ik word die dingen ook naar die meer. Ik denk, dan hebben we een probleem met je nou. Maar het valt daar, Grietje. Doe maar eens het van de baas zelf. Ja. Krijg toestemming. Fijn. Douwe is verhuizen naar de Vleugel. De band zit er nog even erbij. Hoe is het voor jou om te spelen? Hartstikke mooi. Ja, vind je het leuk? Ja. Best wel gek op dat soort vestjes. Heel erg protten, ja. Ik werk als muziektherapeut en dan kom je die vestjes echt in de muziektherapie zien. Omdat er soms mensen daar echt iets in hun rondvinden wat ze moeilijk verwidden kunnen. Ja, dat mensen echt rekken. Ja, zeker. Ja. Goed. Nou goed, welke game doe je? Tip van de sluier. Ik hoor me stil. Live in Noordwien. Als ik mij die kroep en strik je ding gezicht. Als ik die vragen stel, toch stoot in eren dicht. Kist door die zelfs wel wezen, veels genoeg van mij. Dan ontwikst weer al die vragen, zo komt er heel dit rietsels bij. En ook is die zelfs verstop je, want dan lagen spier weer op. Ook is die zelfs verstop je, als mijn gevoel wint van verstand. Maar Sakli stelt ze daar toch mijn vingers voort. Als los zon. Bist u bang van mij, of voor die zelfs misschien? Wat giet er in die oog, als ben ik soms blind? Was u mij graag voor die houden, viels die zelfs te min? Want u blijft aan mijn mysterie, dat ik net uitvinden kan. En ook is die zelfs verstop je, want dan lagen smier weer om. Ook is die zelfs verstop je, als mijn gevoel wint van verstand. Maar Sakli stelt ze daar toch mijn vingers voort. Als los zon.
Achter elke dien dat ik iepers koos to een oorgedien werd dicht. En sabluust in het schemerjocht van de orenkant en hak die nooit scherp in me zeer. Achter elke dien dat ik iepers koos to een oorgedien werd dicht. En sabluust in het schemerjocht van de orenkant en hak die nooit scherp in me zeer. Achter elke dien dat ik iepers koos to een oorgedien werd dicht. En sabluust in het schemerjocht van de orenkant en hak die nooit scherp in me zeer. Wauw. Straks nog een nummer van Grietje en haar hele begeleidingsgroep, band, hoe neem het maar. Hoe heeft dit ompakt? Want er komt een vraag binnen en dan begin je ermee aan de slag. Ja. Wie is voor de reden om mij te doen? Wie is voor zoiets van, ja, leuk. Nou, ik wie wel een beetje twijfelachtig. Ja. Want ik dacht inderdaad, kijk wat Jan Dirk zei. Het is wel de grote meester. En ja, mag er aankomen of niet? En de koers, denk ik, krijg ze sowieso al die grote hits natuurlijk. Nou ja, niet alles. Nee, ik zei nee. Dus weer nog een soort ontdekkingstocht. Ja, klopt. Ja. Gist dan met muzikanten zitten? Of gist dan al eerst alleen zitten? Van nou, daar is maar eens mee ompielen. Nou, ik heb het eerst heel vaak beluisteren. En op een gegeven moment niet meer. En toen heb ik maar douwen het hier en hoor even terug. Een beetje de basis del zet. Ja, en een beetje proberen mijn eigen gevoel erin te brengen. En toen naar Kees, naar de studio. Ja. En vooral de muziek. Hem daar nog, ja, toen klinkt het hier oors dan op de plaat. Maar ben je daar echt heel bot mee aan de slag dan gang? Hebben we er heel bot nog wat dingen over verhoren? Ja, zeker. Ja. Ook helemaal opnieuw opbouwd. Ja, het is weer opnieuw opbouwd. Ja. En toch een beetje bij de kern blijven. Ja, dat is weer. Maar het is altijd moeilijk. Want je pakt het origineel of maakt er zoiets oors van dat het ik niet meer vergelijken kan. En dan is dat het beste. Ja. Vind ik persoonlijk. Want dan komt er het meest van diezelf in waarom. Dat is ook de bedoeling, want dat gaat om muziek is emotie, wat dat betreft. Zeker. Straks meer, VM, dank u wel. Pak een bakje koffie, wat dan ook. Ja, dit programma, soms maak je afspraken en die zie ik nooit. Dus dan al hij bouwden wij een groot in het hele project in de studio. Ik dacht, Agen van der Zee, zijn de meest welkom om even een reclame te maken voor een aantal optredens. Nou, dan bloedt dat steeds zo simpel. Agen, maar du bent net alleen. Nee, ik heb Rieneke mij nog. Dag Rieneke. Hoi, goeie. Hoi. En Agen is hier wel gauw eens, dan zitten we in een organisatie van festivals. Waar best je nou voor? Het is nou net een festival. Het is nou een aantal bands achter elkaar op verschillende tijdmomenten niet in de maand. Ja. Dus we hebben deze maand hebben wij dus een band en volgende maand weer. Oké. Ja. Drok? Nou ja, voor mij wel. En waar zult dit al in plak vinden? Dit komt in de Molen. De Molen in Vrouwbuurt, Vrouwenparochie officieel. Ja. En we hadden de eerste band, hebben we gepland morgen. De Drugstal Cowboys. Okay. En dat wordt weer een feestje morgen. Ben je mee horen, want daar bent u dus van het podium serieus. Ben je van plan om er een echt serieus podium van te maken? Of eerst maar eens even zien hoe het erin is? Ja, we hebben een podium. We vorig jaar een beetje begonnen. Hartstikke leuk voor meisken. En we vonden het eigenlijk hier wat serieus aanpakken. Dus vandaar Agen. Ja. Ja, nou dan. België. Ja. Dus elke maand hebben we een band. En het staat ook op www.livemusicdemolen.nl. Kun je alles op vinden. En wat voor muziek zijn wil je Del zetten? Ja, een beetje rock, hè? Ja, maar mijn woord pittig. Daar houden we wat van. Ja. Een beetje old school of meid ik... Oh, ja, old school is het eigenlijk wel het mooiste woord. Er zitten een proto oude rockers daar in die hoeken. Dus kom op, ja, dan moet ik een kick kennen. Ja, vind ik wel. Goed, welke band is er alleen zijn? Morgen beginnen ermee. Ja. Welke als eerste dus? Ja, dat is de Drugstal Cowboys. Ja, maar kun je er wat meer over vertellen? Nou, het is de Herman Brood tribute band. Ja. En dat doen ze fantastisch. Ja, vind ik geweldig, ja, hoe ze dat doen. Alleen nog
de zanger zelf kent het jongen, maar Herman Brood ik net. Dus dat wist wel goed dat je het. Nou, de volgende band die we hebben in december, dat is Wieke. En die ken was jongen. Ja, Wieke Rocks, hè? Ja, Wieke Rocks, ja, zeker. Ja, die mag ik hier nog eens even aan, want dat is hartstikke leuk. Maar dat is een beetje die smaker? Ja, absoluut. Of denk je dat je meer hamburgers of weet ik wat, die hem serveren verkeerd? Nee, joh, tafels aan de kant. En ja, die geven los. Het dak eraf. Ja. Het is wel eten voor de tijd. Hè? Ik kerst er dus wel, wel eten en na het eten. Nee, diners is maar dan hebben we het concert. Ja. Met de buik net al te vol? Nee, maar dat doe ik alleen maar. En dit, nou ja, met een beetje traditie. Je haal wat ervaringen mee, maar dit is 1 keer in de maand straks. Ja, 1 keer in de maand. Ja. Weet je bij. Volle vraag mooi, ja. Hartstikke een mooie affiche. Let maar even zien als het was. Ja. Live music. Mooi, hè? Winter warm-up. Ja, kom op. Het is in het winterseizoen, Willem. In het winterseizoen. Dus simmers net? Nee, april dat is de laatste keer. Dan hebben we Ivo. Die komt dan mij hoe heet het? Hij zit in verschillende bands. Ja, maar die Rockabilly band. Hij zit alleen maar in een Rockabilly band. Oh. Ivo, ja, kom maar weg. Ja, ik kom wel weg. Ja, want het is nog wel een paar maand. Ja? Volgende maand ben ik trouwens. Voor het Orenfestival. Hartstikke druk. En de beste provincie uitgingen? Ja, ik ben hier nou ergens ooit. Ja, helemaal. Scheveningen, toch? Ik kom speciaal voor die hier. En ik eens voor en dan kan een list. Ja, en dan kom ik weer waarom. Voor dat. Goed, waar, hoe laat en wat doe je de entree? Jij wilt zien, entree is zo'n 50. En drugs voor cowboys. Waar? De Molenvrouw Progie. Met stenen maar erin. Ja, gewoon man. Hartstikke mooi. Super. Lul lekker hingen. We gaan straks nog een heel soort mooie live muziek hier. Maar is het nice? En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwind Live. Dus we hoort speciale gasten, een speciaal project hier in de hoes. Straks nog wel optreden trouwens van de Lady Birds, dus een jazzduo hier uit Friesland. Waar Ronnie Ruijsdal komt ook nog even het spul hier op een kop te zetten. Maar we gaan eerst terug met Boudewijn de Groot in het Friesk project. Kees de Wolf, de initiatiefnemer. En de founding father, om het maar zo te zeggen in het Friesk. Hey, daar ben je met die teksten bezig, Freek. Vertaalt hij dan om die zo mooi mogelijk te maken? Of probeert hij dan ook nog een soort van Fries gevoel in te lezen? Ja, ik vind dat Frieske, dat moet er natuurlijk in als je oer zetten naar het Friesk. Dus dan moet die herkenning zo groot mogelijk wezen. En voor de rest, ik heb in al die jaren dat ik die nummers beluisteren en kennenleerd heb ik daar een bepaald gevoel mee gekregen. En dat gevoel probeer ik vooral in die nummers te lezen. En natuurlijk in het Friesk, de Frieske kwinkslager in. Maar zit er bepaalde eigen ervaring in? Ben je echt een tekstcrew aanwest of toch het oerzetten hoe heerste? Nou, toch wel het oerzetten hoe heerst. Ik heb in die zin heb ik natuurlijk in elke tekst lezen we waarschijnlijk wel dingen van die zelf. Maar daar ben ik net echt mee bezig geweest. Ik ben meer een beetje bleun bij het gevoel wat ik maar die nummers hier en dat wil ik er zo goed mogelijk inlezen. En dat kan soms dus ik best wel in een wat oren setting, hè, zoals mijn man tiet. Dan kan je toch heel dicht bij dat gevoel bloeien. Ik al is het beeld wat je erbij hebt heel oors. Kijk, als meneer de president, ik kan in een hele oren tiert wijzen, maar het beeld is wel hetzelfde. En ik heb daar dus wel mijn Frieske woorden en mijn Frieske begrippen en Frieske beelden heb ik daar het Friese karakter aan Jan Wolt. Hè. Bijvoorbeeld, let buiten de stwarm wie nou maar razen, want we hebben Loekenvers. Ja, als je op een borgerij zit in Tierpenveld, dan is dat zo. Dat is typisch Fries, denk ik. Tekstcrew, het is een vak. Boudewijn de Groot. U was altijd bezig met Lennart Nijg. Hoe ging dat schrijven van die teksten? Deed hij dat alleen? Gingen jullie met z'n tweeën zitten? Hoe werkte dat? Nee, Lennart deed het alleen. En die gaf dan een tekst aan mij en dan, hij zei ook niet. Hij zei wel altijd van, ik hoor wel altijd een melodie. En dan was het of iets wat hij zelf neuriede, of het was een liedje dat hij kende. En daar schreef hij dan de tekst op. Dus hij schreef wel altijd vanuit een zekere muzikaliteit. En dat merk je ook wel aan zijn teksten. Het kost hem ook nooit veel moeite om daar muziek bij te maken. Ik denk dat van alle teksten die hij mij gegeven heeft, ik denk dat ik bij 90% dat ik binnen een kwartier klaar was. Omdat het zo makkelijk was op zijn teksten muziek te maken. Dus één tekst heeft het me 1,5 jaar gekost. Maar en welke was dat? Dat is Berlijn.
Dat wilde niet. Nee, maar dat zat ook zo ingewikkeld in elkaar. Het was meer een soort kleine opera dan dat het een tekst was. Met verschillende coupletten die totaal anders waren qua ritme en qua rijm en zo. Dus dat kostte ontzettend veel moeite. En dan kan je wel bij ieder gedeelte kan je wel een melodietje maken, maar het moet wel een coherent geheel worden aan het einde. En dat kreeg ik dus niet voor elkaar. Dus daar heb ik heel lang tegenaan zitten hikken. En uiteindelijk is het wel gelukt. Maar dat heeft dus heel lang geduurd. Maar de meeste teksten van Lennart was een kwestie van een kwartier, hooguit een half uur. En het Land van Maas en Waal stond met 10 minuten had ik dat voor elkaar. Nou ja, maar het is ook een melodietje van niks. Nee, ik zit hier niet naar een complimentje te vissen, maar dat komt er dan zo uit. En bij avond duurt het dan een half uur. Maar bij hem is het zo makkelijk. Dat wil ik eigenlijk alleen maar zeggen. En als ik zelf teksten schrijf, dan doe ik er veel langer over. Ik zit nu zit ik echt uren, dagen, weken, maanden zit ik naar een tekst te kijken. En ik denk, wat moet ik ermee? Het begon meestal met een tekst. Ja. Dus? Ja. Het was altijd eerst, en dat is het nog steeds. Er zijn 2 of 3 liedjes die we geschreven hebben waarvan eerst de muziek was. Toevallig, vreemd genoeg, het eerste, Strand, was eerst de melodie, had ik aan hem gegeven en daar heeft hij tekst op gemaakt. En er waren nog 2 dat het ook het geval was. Maar meestal was het eerste tekst. En die teksten, Lennart Nijg komt met zo'n tekst aan. Ging je dan met z'n tweeën wel zitten van, nou, dat woord er wel in, dat woord niet, twijfel, herschrijven? Nou, we gingen niet samen zitten, maar ik kreeg de tekst en als ik dacht van, nou, dat vind ik niet. Op een gegeven moment had hij in een tekst het woord onderwasje gebruikt. Onderwasje? Kom op. Ik bedoel, onderwasje. Hoe kom je erop? Ik heb geen idee wat het betekent. En ik denk dat de rest van Nederland er ook moeite mee heeft. En misschien mensen boven de 75, dat die dat nog weten van ver voor de oorlog of zo. Maar onderwasje, daar kon ik dus helemaal niks mee. Dus dat hebben we toen veranderd. En er waren wel vaker het laatste couplet van Testament. Daarvan is de eerste helft ook van mij, want daar had hij ook iets geschreven waar ik niks mee had. En niet dat het slecht was, maar dus, dan zijn er gewoon dingen waar ik me niet in thuis voel, waar ik niks mee kan, waar ik geen beeld mee heb, waar ik geen gevoel bij heb. En dan zei ik tegen hem, in het begin zei ik nog van To, ik noemde altijd To, hij noemde mij Bo. Dan zei ik, To, hier kan ik niks mee met dit stukje. Mag ik dat veranderen? Hij zei, ja, ga je gang. En op het laatst vroeg ik dat niet eens meer. Ik zei gewoon, To, ik heb dit en dit veranderd. Oh, dat is goed. To zei altijd, oh, dat is goed. Dus dat deed ik altijd zelf. Maar dat gebeurde af en toe niet echt veel. Alleen, er zijn 2 liedjes die ik totaal heb veranderd. Dat was Eneas Nu. Dat staat op Nacht en Ontijd, dat singeltje erbij. En Babylon. Dat was ook een tekst had hij een soort vreemde eigen taal verzonnen. En dacht ik ook, ja, daar kan ik niks mee. En daar kan waarschijnlijk ook niemand iets mee, dus dat heeft geen zin. Dus die heb ik totaal veranderd. Maar verder was het 95-99% van wat hij schreef, kon ik moeiteloos gebruiken. Geweldig geschreven, dankjewel. Ik hier naar de man, die zit al wel kleer, Adrie de Boer. Zit ik altijd te schreeuwen. Adrie, vreet me ik voort, maar hoe gaat dat bij die halen? Wil het soms echt snel en dan zit er 2 dagen op? Hoe zit dat bij die? Nou, ik denk dat ik wel overeenkomst met Boudewijn heb, want ik maak graag op teksten van Gini Bastiaans en onder andere Jury van der Meers, jongen. En dan heb ik binnen een paar minuten een meldijtje. En maar ik zelf schreeuw en denk van, oh ja, wat maak ik hiermee? Ik ben een week bij eentje dwanden en dan denk ik, ja, dit is wel leuk. Echt een verrakselpartij. Het is een verrakselpartij, maar componeren, dat geeft me wat makkelijker. Ja, mijn tekst en ik heb inderdaad binnen een kwartier. En begint het bij die meestal tekst? Wel echt tekst, hè? Ik heb wel zo eens omproberen, maar dat slaagt het mij net, want dan wordt het een dwangetje. Ja. Ik ben graag, ik met de sfeer van een nummerproeven. Nou, mijn grootste hit is Zoon bijvoorbeeld. Ja. Ik kreeg in de tijd weer nog geen computer. Ik kreeg een brief van Gini met de tekst erin. Zoon, en ik heb een paar keer trollezen. En ik ga achter de piano zitten en het nummer wie in 3 minuten componeert. Ja. Zolang wordt het nummer ik. Ja. Het weer 1 keer klaar. Ja, soms is dat. Een bijzondere ding ben dat, ja. Welke kies dan? Op de Voendeling van het Ameland. Prachtig. Adrie de Boer, dames en heren, live in Noorderwien. Als lidspop gespeelde dromen op het strand
van een schip al gooit, on een reddingstolle versboen. Hij hier de warme zee, liek als in memmen scoorde viel, en raasde onder jutteren op strand voen. Het Ameland bekommeren om de jutter, die het libben van de zee de winnaar striet. Ze brachten hem wat kleintjes voor het jonkje, en ze skarrelen de jutter tro de tiert. Zo volle leefde kreeg het jonkje van de jutter. Hij paste goed bij vol verzwaarders die altijd reed. Maar door de voenling voor het niet begon te praten, wie zijn eerste wutsje zei. Op het strand van Ameland wie altijd op het strand, wie voor de woeste zee niet bang, hij courage om de vloten keerde. Het Ameland zegt krijften in de voeling, dit maasje razende zee bespeel ik in. Want hoe is het oorstads mogelijk, dat de zee in mij weer omloedt voor een berg. En wat hij raasde, dat kon hij niet vertellen. Dat verwaaide mij de wind voor door het strand. En doet ze die te vregen, zei die. Ik denk dat hij roept, ik kom eroon. Ik kom eroon, ik kom eroon. Leven zee, mooi strand. Kom eroon. Op het strand van Ameland stie een jong feit in Simmerjoen. Hij zei je wit, maar stop de stade hoor je klein uit. De vloot maakt hem wiet, de warme schoot van mijn berom. Nog een keer zeggen efterom, roem door de zee. Het Ameland zeer door de vierde, de blede voeling doet ieder koel. Ze hier naar boven op het nu verzamelen. De jutter goelde, dat er wat gebeuren zou. In een begon de voeling te razen. Zijn passie speelgrond was vol van hoop. Waarom neem hem, je twijfel is je eigen. Valt er in de wegen voor wie en verzoop. Ik kom eroon, ik kom eroon. Dankjewel. Adrie de Boer, mijn zien vertolking van Boudewijn de Groot. Klonk mooi man, dankjewel.
Je bent erop vol, ik 12 centjes miste. Ik begin er net hoor. Maar goed, dat zit heel mooi op de cd al een keer. Dus die cd, zo zit het meest een caping gewoon. En dat maakt het toch echt en live en puur, toch? Ja, dat is ik zo, tuurlijk. Ik zal in de eerste en de laatste weer die een keer een stukje tekst mist. Maar het is een prachtnummer om te zongen. En ik zag het ook helemaal voor mij. Zat Kees dat beschreven het bepaalde beelden. Het krijgt weer wat oors maken dan het origineel. En dat is zo mooi. Dat mag je ondervinden. En dat is muziek, toch? Kijk even op, druk maar eens op een goede knop, dat is heel dreig. Ja, en de grap is, Kees die heeft met 2 ballades bedeeld. En dan heb ik zelf weer een orde van de plank al hellen, zeg maar. Want het past me heel goed, een ballade. Dus er komt binnenkort een ballade van mij uit. Dan komt je maar weer. Zullen we het zo oppraten? Doen we dat, ja. En ik vond het mooi, dankjewel. Dankjewel. Adrie de Boer, dames en heren, jawel. Ik geef naar de groep Super Kijk, zie je Grietje in het midden, maar die is nou voortstuurd, tijdelijk, want ze komt straks weer om. Kijk je hem vertellen. Jan Nota, hoi. Ik ben even uitzien dat ik hier net alles weg verniel, daar ben ik heel goed in. Hoe is het? Ja, best. Ja. Nou, ik moet daar de vraag eigenlijk een beetje van, ja, er komt er een telefoontje of een mailtje van een meneer De Wolf en die zei, was wel mij doen? Ja, toen dacht ik, leuk. Ja, oké, doe het bedrijf weer voor het... Ja, ik ben wel enthousiast. Ja. Alleen nog, ik hier een probleempje, want ik hier krijg een Belse Parese. Dus hij zei van, nou dan kunnen we dat binnenkort wel even insjongen, want het vesk is al klaar. Oh, ja, ik zei, ik heb hier een probleem, want ik heb krijg de week ervoor weer op de week erna, maar ik roem maar een Belse Parese en dat betekent een zenuw... ja, maar stel nu uitleggen. Een ontstoken, de gelaatsverlamming van Bel, dan is er een zenuw in die wang. De helft van het gezicht zakt het naar beneden? Ja. Oh jee. Ja, dus... Ik jij de broer. Just er nou wel aardig synchroon uit. Maar, het is weer ruglutsen. Ja. Maar dus ik zei, ja god, ik liep me hartstikke leuk, maar het wordt nou niks. Nee. Want, nou ja, hier wat bloed nu. Het wordt wel een hele vreemde uitviering. Ja, maar wonder boven wonder, goed vitamine slikken en een maand later toen heb Kees opbellen. Ik zei van, nou, ik ben eigenlijk wel best een 4, dat kan wel hebben. Ja. Dus mijn soort nog en willen ben ik toen naar Akerum naar de studio rijden. En nou hebben we eerst eens even praten en koffie dronken en toen ben we aan het jong gaan. Boudewijn de Groot, wat haast met de veskes? Nou, mijn mem die had de platen in de kast. Mijn hart die houdt van de country en de Duitse muziek en de opera. En mijn mem die wie wat meer, wat rebelser eigenlijk. En die hier de platen van Boudewijn en ik in huis. Ja. En nou ja, daar heb ik het dan in het verliezen eerst eens mooi. En toen kocht ik later eens een verzamel-cd. En nou ja, die veskes die ik ook op een gegeven moment al in dromen. Alleen nog... Toen kwam Kees met dit veske en dat was voor mij wel weer een nieuwe ontdekking. Dat ik dacht van, oh, deze ken ik helemaal net. Nee. Maar wat is leuk en vrolijk en snel, een beetje tempo erin. Ja. En ik dacht, ik krijg nog een veske wat prachtig mooi bij mijn post. Want het gaat eigenlijk over iemand die de veiligheid wat behouden wil in zijn eigen dorp, in zijn eigen omkrieten, in zijn eigen omgeving. Lekker veilig en dan kun je gewoon daar in je ploegje wezen waar je binnen. Ja. En uiteindelijk eindigt het vestkijk maar ja, en sommigen die vleenen eruit. En nou, op een gegeven moment ben ik er een beetje uitvlees, maar nou, vroeger dwaarde ik het niet eens in te bellen voor stage. En nu stink ik elke week aan een flinke oorlog in de stad alleen nog om op te treden. Ja. Dus grenzen verliezen en ja, of net. En je moet met beide tevreden wezen. Just do it. Yeah. Ja. Hoe heet het? Onderus. Onderus, dames en heren. Live in Orwin. Jan Nota. Het is een stad, het is een dorp, het is een woordschip als een streek. En dan mast het met hem al wel een eerste lange preek. Dest gooi zoist in de winkel, kind op rekken, ja hij is best. Kom dan moe maar te betellen, want dan komt ze uit een goed nest. En dan kist er lekker zeuren, mooi een oordeel krijgt als mem. Omdat elke hier wel wat het dat er en koe zeuren kin. Oh, en wat vies het en gezellig, want ook is er elke nien. Hier een praatje, daar een pilske, het werk dat is dan dien. En als het er wist, mooi zien al in de keet. Lekker soep en wat blauw, interesseert het die je reet. En dan giest ik op vakantie, mooi die maten elk hier. Lekker soep op de Schelling, als een weekendje naar skier. En dan hast nog altijd tijd, dat gezellig is voorop. Lekker hing je in die ploegje, want dat viel dag stop. Skilks is het oost, waar het geluk dat er op die taam. Maar dat feest in deze jaren, later is het samen. En
ze groeist op in mijn ploegje en wat viel het er vertrouwd. En zo nou een andere winkeljas uit eten geen oud. En nou mast ik maar eens trouwen, want dat wordt dan ek restiert. Mooi een famke uit de boeren, en man dat ben je bleed. Mooi een prachtig mooi kanspultje, even verderop verstreek. Mooi een haren en wat blomkes om een mooie groene bleek. En dan begist te prakaseren, van had ik soms wat mist. In die eigen liedse warmke, rest al alle mensen kist. De een libbet als je libben, want het viel voor hem vertrouwd. De oor beknipt de straten en wordt zoeks te benauwd. En dan weten hoe vier dat hij springt. Zijn Frieske bloed zijn broertje als hij om Friesland denkt. Nou, prachtig. De Adrie miste krijg wat, nee, ik draai wutsies. Maar goed. Dat ben we live, hè? Dat neem je solidariteit. Ja. De vierde Even al zieketje. weken van... Ik wie even die vind ik wel leuk. Jan Noten, dames en heren, muzikant, internationaal biersommelier, biemker, campingbaas, tuincafé-eigenaar en bargehouder. Dekt het een beetje de lading? Ja, dat klopt ongeveer wel. 16 spek. De Giet Man die werd hier naar de slag. Dus. Serieus? Ja, zeker. Ja. Oh, geweldig, man. En die muzikale avonturen. Ja, dit natuurlijk, maar er is meer, hè? Ja, nou ja, het is een soort feestjes en partijen coverrepertoire. Oh, daar staat een product. Ja, maar je hebt hier het krijg op Veskes kroon. Al rond de tizi moest ik een workshop aan Veskes kroon voor een schoolgemeenschap voor leraren en leraressen, hoofdzakelijk juffen. Ja. En daar hebben we een schoollied skreun, mooi ook hoor, zeg maar. Dus dan, ja, avontuur je dat werd, zeg maar. Ah, mooi. Leuk om mee te maken dus, dit? Ja, prachtig. Ja. Ben je enthousiast van? Doe maar staan, we droklook, hè? Mooi bezig. Mooi, goed zo. Hartstikke mooi. Oh, die shirt ging alweer. Ja, daar ben ik al heel beetje bang voor. Ja, nou, dank wel. De band zit blauw en je maar daar nog een nummer met Grietje doen. Oors kom je hem de door hier natuurlijk. Ik ga even naar Grietje King, maar niet onbekend hier in dit programma. Vaak vanwege solo-zaken. Maar les wie ze mijn Roel Slofster hier te gast. En wel aardig weer Kees de Wolf hier te leven nu, die Grietje. Want toen was ik wat bemoeid met de teksten, hè? Ja, bemoeid. Ja, dat klinkt wel wat. Maar ik bedoel het goed, ja, nou, het weer die orengrietje, die trouwens, ja, prachtig jongen ken, die heb ik dan op Facebook. En die hier een tekst dieet. Ik leeuw dat het maandtijd weer en dat wie het lezen op Facebook. En ik weer echt helemaal onder de indruk. Ik denk, wow, wat is dit prachtig oorzet, toch? Wie dan ik? Maar ik wist net wie het weer. De tekst rekken die je echt dus. Ja, en alleen nog wat mij nog meer rekken. Wie dat ik een peer, ja, flaterkes zeg, in het Friesk. Ja, en wat mij dus rekken weer, ik vond het zo bijzonder dat het voor 94, 98% echt helemaal gay weer. Wist wel echt dat prachtige, aanvoek Friesk, maar er waren er een paar woordjes. Ja, en dat doogde net. En nou, ik denk, oh heden, hoe zit dit? En hoe ging je hier nou even tactisch maar om? Ja, maar dat wordt aardig brengen. Hè? Ja, nou. Dus ik heb je Grietje een berichtje gestuurd. Dan zo van, geweldig. Hartstikke mooie tekst. Hartstikke mooi lied. Maar als dan de verhouding gaat, maakt dat toch eigenlijk ik wel geef. Nee, dus niks mis mee. En nee, nou ja. Ik ben een taalbarbaar, maar... Ja, nee, maar... Wist, ik vind het maar als het onderling, apps, zat wij berichtjes. Maakt het niks uit. Maar als het de verhouding zit, ja, dan maakt het even roos. Dan is het even wat. De CD en dan komen erin een boekje. Nou, dus, zei Grietje, dan moest maar contact opnemen met degene die dat in de... Nou, en zo ben ik dus toen met Kees de Wolf in contact kwam, die Nederlands mailde. En ik mailde Friesk. Maar een stickers, ik denk 6 of 8 mails later, mailde hij ik in het Fries. Zo, dus dat kwam helemaal goed met Kees. En we hebben wel heel wat oud mailt, hè. En dan weer dit, dan weer het, een streekje of een dakje, wist wel, van die dingen die in het Fries, ja, best lastig binnen. Maar daar heb ik hem door mij helpen kent. Dus ik vond het wel heel mooi. Mooi project. Hartstikke mooi. Ja, ik vind het echt een heel mooi project. En los van het project, er was het testament ook al eens oorzet, hè? Ja, oorzet. Ik heb er zelf een tekst op maken. Oh. En dat is al een periode. En ik heb de Friese cultuur beschreven van hoe zou dat wezen in 2040.
45 is er dan nog wat oor van uw taal. En dat heb ik maken op testament. Omdat, ja, dat metrum en alles, nou, dat is gewoon geweldig. En ik heb het maken in het ramp van, ja, dan geven we maar weer een grote sprong, de slagbewaarsbedenking. Want daar in Tretjen 45. Ja, ja. Dat. Nou, en in 2045 zal het dus zo'n 100 jaar van liefde. En ik hier zelfs door het gevoel, ja, die bedenkingen, ze zeggen altijd maar waarom. Ik wil een keer fruit zien. En doe ik de muziek van Testament daarbij broekt. Dus ja, en die oezing had ik, of die hertaling, zeg maar, die had Kees ik lezen. Vond Kees ik leuk. Dus waar wit komt er bij een volgend project? Mooi verhaal, dank je, Grietje King. Maar het aardige, ik kreeg de Boudewijn de Groot en de manager proberen uit te lezen de slag bij Waas. Ja? Ik had proberen, ik ben er naartoe gekomen. Goed, nice! En dan komen wij weer met het laatste woorden van Noorderwind Live. En welkom bij het laatste oeralweer van Noorderwind Live. Daar we natuurlijk nog altijd dwaande zijn met het prachtige project Boudewijn de Groot in het Friesk. Straks twee dames hier ook nog. Jazz, want daar ken ik nog in. Dit weekend. Eerst eten en dan lekkere jazzmuziek luisteren. En we gaan, nou ja, net keer damesduo hier. Ladybirds in de studio. En Ronnie Ruisdaal, altijd goed is, komt hij ook nog delen om het feestje helemaal af te sluiten. Maar eerst praten we nog. En Silva Aas is ik nog jaren in je nummer van dat project. De CD is clear. Kees de Wolf, ik begin even met jou. Want wie ik nog in de stress, want dan is je nog maar al je cd's om. Maar dat wie nog even spannend, hè? Ja, dat wie inderdaad spannend. Ik hier alles mooi in de planning staan. En om de cd's hier voor deze dag klaar te hebben. En 10 dagen voor het dit, ja, giet de cd-fabrikant net fiet. Dus dat wie even een probleem en dat wie even paniek. Ik denk, hoe moet dat nou? Maar er zit echt een heel goed bedrijf in de blessen. Ja. Nog krek op de provincie zo'n beetje. En die had het voor me ook gekregen dat ze toch op die kleer kwamen. Het zweet op een kop dus. Ja, absoluut. En net alleen nog op de kop. Nee. Wat zei je? Dat heeft 2 weken niet een voor mij. Ja, klopt. Ja, dat weer met de hoenekop. Die hier hetzelfde probleem. De hoenekop hier een nieuw album uit. En die gang, ja, dat zei het goed. Die hier hetzelfde probleem. Die moest ook op een laatste moment. Dat is trouwens nog wel een verhaal. Een avond. Ik hier het eerst schreun voor een man. En in het project kwam ik er dus achter dat eigenlijk er iemand wie wezen moet die dat jongen moest. En dat wie Grietje. Maar toen ik het nog voor een man hier, heb ik Emiel benaderen. Had die het jongen voor. Van de hoenekop. Ja. En die vond het hartstikke leuk. En hij zei, ik heb nooit gedacht dat het me daarvan vregen zou. Hij zei, ik zong alleen mijn eigen repertoire, maar hij vond het wel een hele eer dat hij ervan vregen werd. Dat is keurig, man. Boudewijn de Groot, muziek en business, dat is heeft altijd aan elkaar vastgezeten. Hoe is de relatie altijd geweest met de business? Niks met elkaar te maken. Nee, vond u dat makkelijk, moeilijk, ingewikkeld? Platenmaatschappijen, marketing en dat soort dingen? Nou, ik had er nooit zo heel veel mee te maken. Het enige wat ik hoefde te doen was promotie in de zin van interviews en televisie- en radiooptredens. En dat is meer ligt in het verlengde van wat ik deed, liedjes schrijven en zingen. Dus andere promotie, dat deed de platenmaatschappij. Heeft u ooit het gevoel gehad om geleefd te worden? Vooral... Nee, hè? Nee. U was toch een populair, en zeker bij de jeugd, echt een popster. Of vindt u dat niet van uzelf? Nou, ik had geen groupies, dus ik voelde me sowieso geen popster. Geen groupies? Nee. Dat hoort er toch bij, seks en rock'n'roll en zo. Ja. Maar bij mij was het niet eens rock'n'roll. Ik zong mooie liedjes en ik wilde wel af en toe graag rock'n'roll zingen, maar ik heb gewoon niet zo'n stem en ook niet de uitstraling. Dus ik hield me bij de andere kant van de lichte muziek. Ja. En ik heb af en toe wel geprobeerd met nummers om een beetje rock'n'roll-achtig te zingen, maar zo'n stem heb ik niet, dus dat heb ik verder niet gedaan. Maar nee, de hele commercialiteit daarvan en het geleefd worden, dat heb ik sowieso nooit ervaren. Grappig, uw beeld, uw ervaring, uw beeld op uw eigen carrière is toch wel weer anders dan heel veel mensen hebben. Hè? U was de man van de hits en de posters, boven het bed bij wijze van spreken. De grote releases. Er werd ook al genoemd, u was een rebel. Laatst in de documentaire Zuiker. Of ik vond mezelf ook niet eens een echte protestzanger rebel, geloof ik. Hè? Nee, nou, protestzanger heb ik altijd zoveel mogelijk vermeden. Want dan word je in een hoekje gedrukt waar je heel moeilijk weer uitkomt. Protesteren in de tijd van de provo's. Ik vond het allemaal wel spannend. En ik was wel eens met wat ze deden en zeiden. Maar ik stond nooit op de barricade. En zoals ik ooit in een
een van de laatste platen in een tekst schreef. Ik stond op de barricade toen de laatste steen al gegooid was. Ik bedoel, dus dat soort dingen. Ik was niet zo erg als Harry Mulisch, die door de provost verweten werd dat hij altijd in zijn sportautootje achter de demonstraties aanreed. Maar ik liep wel mee. Een held op sokken. Op wielen. Ja. Ja, op wielen. Maar ik liep wel mee en als het moest ook nog wel vooraan. Maar ik ging niet echt. Ik was geen echte provo. Nee, maar grappig hoe het beeld er is van Kees, als ik uw naam noem, dat is populair en er zitten vast groepjes bij en seks, drugs en rock'n'roll. Niet dus. Nee, helemaal niet. Nee. Ik heb het ook niet gemist per se. Ik bedoel, ik was. Nee, anders had u het wel gedaan. Toch? Nou, dat weet ik niet. Nee, ik was keurig getrouwd. Ik had een kind en later 2 kinderen. Ik zat er ook niet echt. Ik was er niet op uit of zo. Maar ik was ook veel te verlegen trouwens. Dus, maar ik heb ook daarna nooit echt de schade ingehaald. Dus, nee, dan was er ook geen behoefte en dan is het ook klaar, toch? Ik weet niet. Je klinkt als een man met ervaring. Nee, daar gaan we nu niet over beginnen. Hou maar op. Doe ik ook wel op uw leeftijd. Maar goed, dankjewel. Kees, officieel wil ik het net nemen, maar toch even een officieel momentje tussen aanhalingstekens dan. Want er wordt onhandig hier, er wordt wat sissen, er wordt wat dwaan. Maakt hij de microfoon, ja? Dat ken. Want ja, bij die cd, je hebt natuurlijk een eerste exemplaar. En ik zal het nu in het Nederlands gaan doen, Boudewijn. Want ik hoorde je daar zo straks wat zeggen over de Friese taal. Maar ik zag je deze week ook in een reportage van Omroep Friesland. Toen ze bij je waren geweest in Heemstede. Zag ik je daar ook op een stoel zitten in de kamer. En daar sprak je prachtig over een lieve Friese zangeres, Grietje. Yeah. En de manier waarop je Grietje zei, dat was eigenlijk met de perfecte Friese tongval. Is dat zo? Ja, en even later zag ik je voor je televisiescherm, voor je computerscherm meezingen met Avond. Lid de Stwarmino Maraze. En ook dat kwam er heel goed uit. Oh ja. En als ik dan terugga naar de eerste keer dat wij het samen over de teksten hadden. Toen zei je van ik vind het eigenlijk maar een beetje een gek soort van Zweeds, hoekig. Een beetje vierkant, harde klanken. En ik zag dus toch dat langzaam maar zeker dat Fries een beetje verder in je is gekomen. En ik zag zelfs een beetje plezier toen je achter die computer zat. Lacht om bepaalde vondsten, bepaalde klanken. En dat was heel mooi om te zien. En ook dat je daar plezier in had. Want dat is eigenlijk wat voor mij de zweem is die we rond het project hier in Friesland hebben gehad. Ik had 10 teksten. Ik wist verder voor de rest helemaal niks. Hoe tot een eindproduct te komen. Wat we nu hebben, een cd. En ik ben dus de straat opgegaan. Ik heb aan deuren geklopt van mensen die dat misschien wel wisten. En de perfecte loper daarbij was de naam Boudewijn de Groot. Want als ik dat zei, ik ben bezig met het project Boudewijn de Groot. Was het alleen maar enthousiasme, inspiratie, mensen met mooie verhalen. En zo in die afgelopen 4 jaar is er een club gekomen die hele leuke dingen gedaan heeft. En iets gemaakt heeft waar we met z'n allen heel erg trots op zijn. En ik ben er ook heel erg trots op om jou de samenvatting daarvan, het eerste exemplaar, nu te mogen overhandigen. Hij heet heel simpel, maar eenvoudig Boudewijn de Groot in het Friesk. Boudewijn de Groot, dat ben jij. Dat is de muziek. En het Friesk, dat ben ik. Dat zijn wij. Dat is onze taal. De vlecht daarvan in het lijstje, met een voor- en met een achterkant. En met heel veel respect en met heel veel warmte wil ik je die graag overhandigen. En daarbij bedanken voor je ontzettend leuke reacties en de manier waarop je in het project hebt gestaan. Dank je wel daarvoor. Kees, dankjewel voor deze. Zit er een plaatje in ook? Of is dat ik kan hem niet draaien. Dus. Nee. Oké, dan draai ik de andere wel. Dat respect is geheel wederzijds, de warmte ook. Ik heb je leren kennen als een zeer bevlogen ambassadeur, zou ik bijna willen zeggen, van de liedjes die Lennart en ik geschreven hebben. Zoals ik al een paar keer gezegd heb, ze zijn echt schitterend vertaald met ook een paar rake vondsten erin. Waarvan ik al noemde, ik beloof in plaats van ik geloof. Dat vind ik een schitterende vondst. Het feit ook dat je het laat zingen door een maske, zoals ze in Vlaanderen zeggen. Ik weet niet, een meisje, wat is dat in het Fries? Ik zou zeggen,
ouder famke. Een ouder famke. Met een prachtige stem. En ik ben zeer ontroerd als zij avond... dat heet dan... Nu heet dat... Ik weet niet hoe het heet, maar... Moantiet zingt. Dat ontroert me ontzettend. En dat is aan jou te danken. En daarvoor dank ik je dus ook. En ik hoop dat het in Friesland net zoveel aanslaat als het hier nu in de studio heeft. En jij inmiddels ondervonden hebt, begreep ik, met je zoektocht naar bijval. En ik ben er trots op. Dat kan ik je zeker zeggen. Ik ben er ook ontroerd door. En ik denk dat het Friese volk, want het is een volk, het is niet een stelletje provincialen bij elkaar. Het is een volk met een eigen taal. Ik hoop dat ze zichzelf ook vinden in deze nummers. Want daar gaat het vaak om. Je kan een liedje schrijven, een liedje zingen. En het kan over jezelf gaan. Maar uiteindelijk moet het gaan over iets waar mensen zichzelf in kunnen herkennen. En ik hoop dat behalve dat ze zich herkennen als mens in de liedjes. Maar dat ze zich ook als Fries herkennen in jouw hertalingen. Waarvoor nogmaals mijn hartelijke dank. En dan kunnen we denk ik maar hier nummer nou jaren. En dan hield er hetzelfde loer. Grietje, zullen we het maar even doen? Zeker. Live in Noorderwin. Lid boeten, de stwarm wie nou maar razen, want we hadden loeken vast. Alleen vertezen in mijn twijfel maar betiet, uw keuken schimmet nog geen rest. De kranten uit de bus, de theeklut zeftjes bruin. Ik roek de azem van de warme broodjes als ik naar het oorjocht struin. Want soms viel ik me onwis en de tijd raast is voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Doe luister nog even, dus ik ga naar poppen en kroep die nog eens lekker aan. Doe glimkust, doe we straks de lezers on de bosking of kuier je langs het woeste stroom. Oeren lekker omhing je van werk en plicht bevrijd, toch wordt mijn holle maar net skin, want ik denk en viel weer die onwissigheid. Is de gere us gewoonte en viert het nog wel vrij, maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof mijn trouw ondij. Dien hoon omklam het minus, de boskis roeg en jestig, de stwarmwien blaast in huiske zee. Kind droeg het triep meer om, te gere vlucht huis in, de boeten doorslacht mooie rotklap tift. De kemer smout en smoek, het vuur brandt in huis kachel, ik kroep die on, wat geet er om in dij. En de stwarmwien helpt om, het boljer door de kruiden, die onrest boeten door, die
natuur zit ik in mij. Maar is het warm wien in uw zon, want de liefde viel als wissigheid. Diep in mij, ik al is er altijd twijfel en alles gaat voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan die. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan die. Want je bent het altijd wist en alles gaat voorbij. Maar ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan die. Ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, ik beloof, mijn trouw aan die. Piekenvel. En nog een keer Piekenvel. En wat een prachtige finale. Want deze prachtige Maggie. Noorwin is er nog net. Maar wij sluiten nog wel het project in. Want het project is clear. De cd is clear. Je kan hem keepje. Meer reclame. Mij zit ik net voor me. Dan kijk ik donder met de baas. Maar het is een prachtig mooi document. Worden met echt nog de hele mooie Friese taal daarop. Het was mij een ontzettende eer, meneer De Groot. Om u te mogen ontvangen hier in mijn programma. Dat vind ik echt heel mooi dat u er was vanmiddag. En manager Anja, ook dank je wel voor je komst. Ik geef jou ook een hand. Wat mij betreft tot de volgende keer. Succes met de muzikale vrienden. Ja, we gaan februari gaan we weer verder met de Vreemde Kostgangers. Ja. Het hele land door? Ja, we komen ook Leeuwarden. Ja. Leeuwarden komen we ook. Ja. Onder andere, maar ook komen we ook in andere Friese... Drachten zou kunnen, Heerenveen misschien? Wereldsteden. Ja, mensen moeten gewoon even naar de site kijken. Ja, we komen in ieder geval in Leeuwarden. U blijft lekker spelen. Ja, zeker. En daar gaat het om. Toch? Goeie terugreis straks en dankjewel. Ja, dank je. Kees, dank u wel. Fantastisch project. Nou even clear of Eerst wel, ja. best nog ontschreeuwen? Of, Altijd. Ja, hè? Ja, altijd. Maar eerst even clear. Ja, ik heb je voorstellen. Mijn complimenten. Goed in, dank u wel. Ik ga naar de muzikant, maar daar draait het goed om. De muziek. Grietje, Marek, de muzikanten hier van de groep. Dank. Wie echt fantastisch. Ik Adrie en de orenartiesten. Piekenvel, dank je wel. Bedankt, mooi dat we er wezen mochten. Zit het tot de volgende keer? Een keer. Gaan we nog één ding. Want iemand weer er net. Helaas, hij kon er net bij wijzen. Maar hij doet wel mij in dit project. Dus ik nog een mooie clip van maken. En ik denk dat is een mooie afsluiting. Namelijk Sipke de Boer. Hij doet Boudewijn de Groot in het Fries. Op de Frieske marren in de simmertijd varen fjetje bruine zuilen in een mooie Scootse street. De vakantiebureau die laken me lang aan. De bouwvak in beginnen en dat zinnigt mij oza. Want we praten en we jongen en we luidje meer als oors. En we varen uit de haven naar de pik. Maar voor de noos. Uit ohne het roer, uw mem stiet voorop. Het anker oer de reling, nou maar wacht je op het schot. Verrek, er komt een Duitser, hij ankert voor uw noos. Hij zaait wat oer de oorlog en uw mem die schudt wat boos. Het eerste rek mooi pop, de jouwer voorop. Dan hussen en het mansje mooi het overal op de kop. Het veen dat giet uw stuurboord, een hele beste slag. Akkeren met wat zijn je loeken bij de rede vlag. Op de Frieske marren in de simmertijd, in de weekend dat de radio op Omroep Friesland stiert. De kruiskutte de lemmer krijgt voor jenne woord. Dus mem die pakt haar vest het oude meisje wordt wat koud. Want we praten en we jongen, we gaan willen op de markt. En onder bij de tonnen zielt de scootje van lang waar. De Duitser hij sleept, us huid erop, donderop. Us mem die baan een vinger aan en pannen maar iets op. Maar daar komt het Zuidwest ook in de vierte alweer aan. Drachten bleeg het jou, dat is op uw zuiver wat we doen.
vlinder het verspant bij de hegeton. Geld die de grazen kunnen trekt of giet erom. Het stadskip moet nooit kloppen, de Finnische lui erin. De laatste rek wordt spannend, maar je flinke poesterwin. Op de Frieske marren in de simmertijd, dan barst het van de wil en win de meesken altijd blied. Daar komt uit de tien de winnaar in mijn eigen. Maar steeds die wordt net eerste, want nooit grauw loopt er te leeg. Had de maar dan jongens we kalmen zijn, de dauw die komt er aan. Ja, ik wil de oer het wetter in mijn mooie Friesland. Mijn Friesland, mijn Friesland, mijn Friesland. Ja, prachtig. Dat is weer natuurlijk Sipke de Boer. En mooi afsluiter, in ieder geval in dit seizoen, van het mooie project dat we van een beetje wijdwaardig bestilstaan in haar Friesk. Boudewijn de Groot in het Friesk. We hadden zo Bob Dylan en al die horenbands en acts en mam. Maar deze mij direct zeker wezen.